zie dat je direct aan mij. Dat is wel weer. Nou, dan doen we dat even nog niet. Dan hou je even hier op. Voor de steuning. Ja? En deze regel, dat maakt dus hetzelfde. Dit mensen gewoon even doen. Er staat er hier. Dus niet. Ja, en ook wat beleren, natuurlijk wel maat en beleren. Ja, dan heb je heel wat leer. Spanen we zeggen, dit is dan het zakje, koude het zakje. Goed, goed. Oh.
Beter was het nog. Ja, zo. En anders hou je maar even aan het ding dat vast, die vol. Ik had het dan vast, dit gebeuren, als je dat wat veilig. Maar dan mag je net op leunen, dan zie je in de kribbels leunen weer. En als je dat zag, ja. En dan net nog over. Nou, zo even. Goed. Omhoog. Omhoog. Ja. Goed, Hartstikke best. Ja, dat goed, Mike. Oh, dat er. Ja, dat wel. Normaal. Het zadel gaat ik een beetje scheef nou, ja?
zakt hier ook wel. Nou, Yvonne, heb je makkelijk nog wat zeggen dat het makkelijker gaat? Mooi hem heen en alleen? Of wordt dat het water? Nee, maar het valt haast net meer te leren als het ouder bent. Nee. En koffie verdienen. Ja, goed. Ja, daar zit het, daar zit het. Daar zit het. Daar zit het. Hou op. Hey, ga steeds tegen. Dit is zo makkelijk, hè? Echt niet. Dat is oude zo. En dan mag het anders doen. Hij wil aardig kracht. En dan heeft het zo in die wening onder het zadel. Oh? Zijn ze nog met een hand? Wat zo? Even zonder zadel. Dan die eruit, los en hier is de andere. En dan sta. En dan kom daar. Nou, veel